alle je gedichten over verschillende facetten van de liefde. Het binnen hield die twee beesten die het wat makkelijk waar hebben, of wat makkelijk waar krijgen, of wat makkelijk waar gaan hebben. Het gaat over triest, het gaat over een eerste moeting, het gaat over verdriet, het gaat over afkeer. Ik heb heel lang naar die tekeningen gezien en dan dacht ik, wat viel ik als ik zag, wat willen ze mij vertellen? Bijvoorbeeld dat er een groot beest maar een heel iets beest zit, dan just, als het ware de volwassenen en het been, en dan laat de volwassenen aan het been uit wat nou eigenlijk de liefde is. Hè? En dat binnen hele prachtige verhalen komen er bij die op. Wat mij rekken wie vond ik dit. Sis maar niet meer. In dit zwijen is els weer te volle. Gewoon maar zitten, niet meer wollen. Dit pas de zee is het. En wat ik denk, haast al tacht. Het is geen triest, geen wanhoop is het. Het is de liefde. De liefde is het liefste. In de Nederlandse versie, daar staan dus gewoon gedichten in van volwassenen. Maar dit is dus voor hele jonge band denk ik niet het meest geschikte, maar het binnen wel gedichten voor alle leeftijden. Als je nog van je haren en je willen daar wat maar over vertellen, dan jou je zo'n boekje. Hè? Dan, ik kijk een vrouw weer onderdoor, die wordt graag keepje voor haar man. Want ja, hij zei het nooit tegen mij dat hij van mij had, maar dan dacht ik het maar zo. Probeer ik eens wat te zien hoe hij daarop reageert.